We gaan er nog eens naar kijken, mocht u het gemist hebben. En dan krijg je toch wel een flinke samentroeping van volk. We kijken naar Premier. Daar nog fris, blank, helemaal de trui als Brits kampioen. Sannekant daar naar de kop doorgeschoven. Van Looy wil zicht houden op de debatten en nestelt zich aan het wiel van Sannekant. Kant die daar al wil forceren, dat lijkt ook te lukken. Maar ze krijgt wel gezelschap aan het eind en dan, ja, die bocht. Je hebt daar op je schoeisel, ik heb het over het rubber van de tubus, wat smeerlapperij meegenomen. En dan kom je op dat gladde van die kasseitjes en conclusie is dat je daar dan onderuit gaat. De hulpmiddelen, ze zijn voorhanden, maar het duurt een hele tijd, zeg maar anderhalf minuut tot twee minuten, vooraleer ze weer op pad kan. Daar dan de wissel naar een tuig dat ze helemaal vertrouwt en dan de beslissing nemen. Gaan we nog vol in de jacht of kiezen we voor een doorgedreven training? Het werd het tweede. Sels denkt van ja, nu kan ik winnen. Die gaat schijnbaar domineren. Sannekant die gaat kroster na kroster oprapen. En dan een behoorlijke passage, misschien wel de betere van allemaal, van Sels hier in het zand. Van Looy daar schade beperken. Van Looy daar slagzij, daar komt ze goed weg. Dat zou wel eens een tweede valpartij kunnen betekend hebben, maar andermaal houdt ze zich goed overeind. En dan komt daar Zuffy uit de achtergrond en die doet dat niet zomaar om eraan te bengelen. Die gaat onmiddellijk initiatief nemen. Dat siert ze wel. De tengere Italiaanse. De derde van het EK. Van Looy met een kloek manoeuvre. Het was best gedurfd om daar eventueel in die volgende overgang weg te hollen. Dat lukt ze niet omdat Premier meer techniek op de fiets in huis heeft. En er hierin slaagt om minstens naast Van Looy te komen en er ook even voor. Ook door een kloeke duik in de volgende afdaling neemt ze wat voorsprong. Ze zet alles op die laatste ronde. De betere technicienne, misschien wel na Sannekant de allerbeste. En daar is ze dan vertrokken. De kracht van de wegrenster. En dat loont.